groet jullie dus allemaal in de naam van de Heer. On était ici le dimanche, Afgelopen zondag waren wij hier samen. dont nous cherchons toujours à creuser toujours sur les thèmes de l'année. Wij proberen nog steeds het thema van het jaar te beschrijven. Et là où nous avons eu le temps de parler sur les marques de distinction et d'honneur qui a été réservé à Mardochée. En we hadden gesproken over hoe Mardochée apart werd gezet, het verschil. Et comme nous sommes dans notre année de la distinction, En omdat wij in het jaar zijn van het verschil, nous avons vu que Mardochée qui avait fait le bienfait, we hebben gezien dat Mardochée het goede had gedaan, qui avait révélé un secret, die een geheim had geopenbaard, mais Mardochée était oublié. maar Mardochée was vergeten. Les hommes l'ont oublié, De mensen hebben hem vergeten, mais Dieu ne l'a pas oublié. maar God vergat hem niet. Le fait pourquoi Dieu ne l'a pas oublié, Waarom heeft God hem niet vergeten? parce que Mardochée était toujours avec son Dieu. Omdat Mardochée elke keer met zijn God was. Plus que vous vous attachez à Dieu, Hoe vaak u zich vasthoudt aan God, plus que Dieu est présent dans votre vie. hoe vaak de Heer zich ook laat zien in uw leven. La Bible dit qu'aussi longtemps que nous demeurons devant lui, De Bijbel zegt, zolang wij in zijn aanwezigheid nous blijven, allons paraître à son image, à l'image de son Fils. wij zullen dezelfde beeld hebben als zijn zoon. Et parce qu'il craignait Dieu, Omdat hij God vreesde, il savait que réellement que Dieu va toujours un jour faire quelque chose. en hij wist dat op elk moment de Heer zal werken in zijn leven. Il menait une vie de sanctification. Hij leidde een leven van heiligheid. C'est là où vous voyez que réellement qu'il savait que Aman était vraiment une personne qu'on ne pouvait pas adorer. En hij kon echt zien dat Amman was niet een persoon dat je kon aanbidden. Mardochée savait qu'il ne pouvait pas fléchir les genoux à un orgueilleux, à quelqu'un bien aimé qui ne connaissait pas le vrai Dieu. Mardochée wist dat hij niet kon knielen voor iemand die niet de ware Alors God que was. tout le monde bien aimé se mettait à genoux, Maar iedereen knielde, mais Mardochée ne se mettait pas à genoux. maar Mardochée ging niet knielen. Il savait que cela était réservé qu'à un seul vrai Dieu. Hij wist dat dit apart werd gezet voor één God. C'est pour cela dans nos vies chrétiennes, Daarom in onze christelijk leven, en tant que des croyants, wij als il gelovigen, y en a des choses que nous devons faire et ce que nous ne devons pas faire. er zijn dingen die wij moeten doen en niet doen. Nous devons savoir séparer ce qui est vide et ce qui est précieux. En wij moeten een scheiding maken. La Bible dit, De Bijbel zegt, si nous savons faire la différence als wij weten hoe wij het verschil moeten maken, entre ce qui est vil die et ce qui est précieux, degene wat waardevol is, notre bouche deviendra sa bouche. ons mond wordt zijn mond. Parce que nous savons faire la différence. Want wij weten hoe wij het verschil moeten maken. Mardochée, qui est le peuple de Dieu, Mardochée, die het volk van God is, savait que réellement que je ne pouvais pas fléchir mes genoux à quelqu'un. hij wist dat hij niet zomaar kon knielen voor iemand. Quand vous lisez réellement que beaucoup de gens, lorsqu'ils voulaient se mettre à genoux devant les anges, En velen op het moment dat ze wouden gaan knielen, même les anges refusaient. zelfs de engelen weigerden het. Parce que l'adoration Want de aanbidding est réservée que bien-aimé à Dieu. is alleen gereserveerd voor God. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alors, de ce côté-là, Op die plek, comme la Bible nous dit dans Malachie 3, hoe de Bijbel tot ons zegt in Malachie lorsque 3, ceux qui craignaient Dieu die God vreesden, se concertaient, die zich apart hadden gezet, Dieu God était attentif was heel alert à ceux qui disaient, aan die zeiden, pourquoi ceux qui craignaient Dieu? waarom die vreesden voor God. Parce que dans l'autre passage, je crois bien 14 ou 15, on nous dit, Want in de andere Bijbelversen lezen we, il y en a des gens er waren mensen qui se disaient, die zeiden, est-ce que c'est en vain que nous craignons Dieu? vrezen wij voor God. Jusqu'à présent, nous n'avons rien vu. Op dit moment hebben wij nog niks Est-ce que nous gezien. pouvons encore persévérer Kunnen wij nog doorgaan dans la prière in gebed ou dans l'obéissance? of in de gehoorzaamheid? Parce que jusqu'à présent, Want tot vandaag, nos prières ne sont pas encore bien aimées, exaucées. onze gebeden zijn nog niet beantwoord. Malgré il y avait un groupe Ondanks dans ce passage de Malachie 3, in Malachie ceux qui se posaient des questions par rapport aux choses qu'ils avaient besoin. er werden vragen gesteld door wat Mais ze de wilden. l'autre côté, Maar aan de andere kant, il y avait ceux qui craignaient Dieu er waren anderen die God et ceux qui vreesden. honoraient Dieu. En aan de andere kant
man die God eerde. Et dès qu'ils ont commencé à se concerter, Pardon? dès qu'ils ont commencé à parler entre eux, mettez-moi ce passage. Toen ze onderling met elkaar begonnen te praten. Mettez-moi à partir du verset 13. Donne-moi 12 s'il te plaît. Toutes les nations vous diront errez quand vous serez un pays de délices, c'est dit l'Éternel des armées. 13. Vos paroles sont rides contre moi, dit l'Éternel. Vous dites qu'avons-nous dit contre toi? 14. Vous avez dit c'est en vain que l'on sert Dieu. Quand avons-nous gagné en observant ses préceptes et en marchant avec tristesse à cause de l'Éternel des armées? Et l'okoni yango biso, est-ce qu'il n'a pas bakato bagatinzam? Et c'est la même question aussi que tu peux te poser toi aussi. En dit kunt u zichzelf ook afvragen. Quand tu réalises comment tu n'as pas voulu aller à l'impudicité, Als u realiseert hoe u niet in de zonde wilde tu as leven. abandonné tous les chemins que tu faisais autrefois U hebt alle slechte wegen achtergelaten. et que tu ne vois rien. Maar u ziet niks. Et tu dis quand avons-nous gagné En u zegt wanneer zal ik winnen? en observant les Écritures. En hoe wij observeren de A été geschriften. chaque mercredi à la prière. Elke woensdag zijn we hier in En gebed. mettant ma dîme. Wij geven onze tiendes. En me conservant comme une femme vierge. Wij zetten onszelf apart als een De maagde vrouw. s'abstenir. Dit qu'est-ce que j'ai gagné? Wat heb ik gewonnen hierdoor? Et en marchant avec tristesse. En ze lopen met verdriet. Et je marche avec tristesse Ze zeggen ik loop met verdriet. à cause de l'Éternel. Door de Heer. C'est-à-dire que ce sont des gens Het zijn mensen. qui se disaient parce qu'il n'y a pas encore la réponse. Ze zeggen omdat er nog geen antwoord is. Ils marchaient dans la tristesse. Zij liepen hierdoor in verdriet. Dieu n'est pas un fils de l'homme pour mentir, ni un homme pour se repentir, Nou, God is niet iemand die ni liegt. un enfant de Dieu, un enfant pour se repentir. Mais tout ce que Dieu dit, Maar alles wat God zegt. il est fini toujours par l'accomplir, bien-aimé. Maar hij eindigt altijd door het te Il y a volbrengen. des fois, lorsque nous regardons nos vies, Als wij kijken naar onze leven. on sous-entend c'est comme si Dieu ne nous répond pas. Het lijkt alsof God niet antwoordt. Parce que tu as besoin de ça, de ceci et de cela, Omdat u dit en dat nodig et hebt. que les autres ont déjà ça. Maar de anderen hebben het al. Mais quand tu regardes, c'est comme si toi tu crains Dieu plus que eux. Maar het is alsof u meer vreest voor God. Tu dan te hun. poses des questions, c'est comme si Dieu ne me connaît pas. Je vraagt je af, kent God me überhaupt wel? Alors, ce sont les mêmes genres de En het personnes zijn dezelfde qui mensen sont dans la Malachie chapitre 3, die in Malachi hoofdstuk 3 qui se zijn. posaient des questions par rapport à leur vie. Die vroegen zich af. door Et hun lorsqu'ils leven. n'avaient pas encore de résultats, En omdat ze nog geen resultaten hadden. ils commençaient déjà à avoir la tristesse dans leur vie. Ze begonnen al verdriet te hebben in hun leven. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt. il dit, nous sommes tristes à cause de l'Éternel des armées. En we zijn verdrietig door de Heer. En d'autres termes, lui qui nous avait dit d'être toujours joyeux. Er wordt gezegd, wees altijd in Mais vrede. comment il doit nous laisser comme ça? Maar hoe kan hij ons zo achterlaten? Bien-aimé, ça c'est une bien-aimée abomination devant l'Éternel. Geliefde, dit is iets vreselijks tegenover de Heer. Lorsque tu commences à considérer Dieu, c'est comme un menteur. Als jij ziet God als een leugenaar. Lorsque tu regardes ta vie, tu dis, mais pourquoi seulement moi? En als je naar uw leven kijkt en zegt, waarom ik? Bien-aimé, laisse cette pensée-là. Geliefde, laat die gedachten Si los. tu es vraiment celui qui craint Dieu, Als u iemand bent die waardig tu is ne van peux pas God, te retrouver parmi ces groupes. dan kunt u niet onder deze groep Il y a zijn. beaucoup de gens qui viennent dans nos églises Er zijn vele mensen die naar de kerk ou à komen. l'église de l'Éternel. Of in de gemeente van de Heer. Ils viennent, bien-aimé, Ze komen. non pas seulement pour célébrer Dieu, Niet alleen om de Heer te mais ils prijzen. ont déjà leur projet dans Maar leur ze tête. hebben hun project in hun hoofd. Avoir des projets, c'est pas mal. Het is niet slecht Mais met lorsque tu projecten. viens à l'église, Maar wanneer u naar de kerk tu komt, n'as pas la pensée de célébrer seulement Dieu. u hebt niet alleen maar de gedachte om de Heer te prijzen. Tu regardes seulement ce que tu manques. U kijkt alleen naar wat u mist. Mais tu ne vois pas ce que Dieu a fait déjà toute ta vie. Maar u ziet niet wat u al heel uw leven hebt gedaan. Mais tu regardes que seulement ce que tu manques. Maar u kijkt alleen maar wat er Et mist. ce qui me choque, c'est ça qui est la vie chrétienne aujourd'hui. En wat mij choqueert, dit is het christelijke Beaucoup leven. d'entre nous comptent que ceux qui n'ont pas. Velen kijken alleen maar naar wat er mist. Les uns disent que nous ne sommes pas encore mariés. Sommigen zeggen, ik ben nog niet getrouwd. Nous n'avons pas encore d'emploi. We hebben nog geen werk. Je n'ai pas encore acheté la maison. Ik heb nog geen huis Et gekocht. les autres disent que mais je n'ai pas encore des En enfants. anderen zeggen, ik heb geen kinderen. Je n'ai pas ça, je n'ai Ik pas heb ça. niet dit en dat. Alors que bien aimé, on se pose des questions. Wij vragen ons af. Personne, bien aimé, Niemand qui peut dire comme David, die kan
als David. Mon cœur Mijn hart n'oublie jamais les bienfaits de l'Éternel. vergeet nooit de goedheid van de Heer. Quand tu regardes les bienfaits dans ta vie, Als u kijkt naar de goedheid van de Heer in à uw partir de leven, ce que Dieu a fait dans ta vie, vanaf het moment wat de Heer heeft tu gedaan in pourras uw encore leven, encourager Dieu de te faire encore plus. u kunt God bemoedigen om meer te Et doen. lorsque toi tu veux seulement avoir le rouge, Maar omdat u alleen rood alors ziet, que tu as beaucoup de couleurs que Dieu a déjà fait dans ta maar vie, u hebt al veel kleuren in uw leven dat God et heeft tu gedaan. commences à se moquer de Dieu, En u begint God bien te doen. aimé, Geliefde, il y a un moment er zijn momenten où même les intercesseurs, dat zelfs de gebed, même les pasteurs, zelfs de pastors, ne peuvent pas faire quelque chose kunnen niks doen. si Dieu est en colère contre toi. Als God boos is tegen À un u. moment, Dieu a dit à Israël, Op een moment zei God tot même Israël, si Moïse et Samuel se lèvent, zelfs als Mozes een qu'il Samuel intercède opstaat pour vous, en bidt voor jullie, je n'écouterai pas. ik zal niet C'est-à-dire luisteren. que la colère de Dieu était montée tellement que Dat wil zeggen, de boosheid van de Heer les was gens ont prié, bien aimé, ils ont bafoué bien aimé, la gloire de l'Éternel. de mensen waren de glorie van God Et vergeten. Nzamba lobi que En God zei, ata Moïse to Samuel a telemi na koyoka te. al staat Mozes of Samuel, ik zal niet Bien luisteren. aimé, lorsque la terre s'est ouverte, bien aimé, dans le désert, Wanneer de aarde geopend is op de ces gens-là n'ont pas fait l'impudicité. mensen hadden niet gezonden. Quand on m'a appelé pour un dans le désert, Toen de zand parce geopend que werd, tout in de simplement woestijn, ils se sont doutés de la parole de Dieu. het kwam alleen maar omdat ze gingen twijfelen aan het woord van God. Douter de la parole de Dieu, Twijfelen van het woord c'est van une God. abomination, bien aimé. Het is iets slechts. Et il y avait 3000 gens qui étaient morts dans le désert. En er waren 3 miljoen mensen die waren Les gens gestorven qui in de n'ont pas woestijn. fait l'impudicité, Mensen die geen qui ontucht n'ont pas hadden. volé, Die hadden niet qui n'ont pas gestolen. tué, Die hadden niet mais parce qu'ils vermoord. ont douté. Maar omdat ze twijfel hadden. Douter de la part du Seigneur, Twijfel aan de kant van c'est de quelque Heer chose d'abomination. is iets heel slechts. Il faut jamais le faire. Dat moet je nooit doen. Quel que soit les temps traînent, Ondanks. la Bible dit, De Bijbel zegt, chaque chose a son temps. elke ding heeft zijn Dieu tijd. est le maître des temps. De Heer is de meester van tijd. Dieu n'est pas dans le temps. De Heer is niet in de C'est tijd. celui qui manipule le temps. Hij manipuleert de tijd. Celui qui est le maître des temps. Hij is de meester van Il de sait comment tijd. il joue son jeu. Hij weet hoe hij het speelt. Ne cherchez pas, bien aimé, Zoek niet à commencer à douter. te beginnen te Parce twijfelen. que l'âge est avancé. Want je leeftijd is Parce verder. que les souffrances, bien aimées, sont nombreuses. Want de lijdenis is veel. Alléluia. Amen. Mais en dehors de tous ces gens qui se moquaient de Dieu, En buiten al deze mensen die twijfelden aan God, au verset 15, il dit encore, in vers 15 wordt er gezegd, on est toujours Malachie chapitre 3, verset 15. we zijn in Malachie. Maintenant nous estimons errer, les honteux, oui, les méchants prospèrent. Bango pour la formation de bateau, Ze zien dat mensen die in heidenen zijn, dat hun vooruit gaan zelfs. Oui, ils tentent Dieu, ils échappent. Ze proberen bij God en ze overleven. Maar ik, waarom moet ik vrezen? Hij een heidene. Hij heeft met zoveel vrouwen naar bed gegaan. Hij heeft heel veel auto's, hij heeft alles. En ik dienaar voor God. Hij heeft een hele schandaal en zijn kerk is gevuld. Maar waarom moet ik steeds vrezen voor God? Hier vallen wij. Je weet niet, geliefde. Fondement. U weet niet wat zijn fundament is. Nous avons qu'un seul fondement, c'est Christ. We hebben maar één fundament en dat is Christus. Tout ce qui peut dire, la Bible dit que De Bijbel zegt. au dernier temps, les gens diront que Seigneur, nous avons fait les miracles à ton nom. Velen zullen zeggen, God, wij hebben wonderen gedaan in uw naam. Mais Dieu dirait, je ne vous connais pas, vous êtes des chiens. Maar de Heer zegt, ik ken u niet. Parce qu'ils ont dirigé le nom de Dieu. Want ze hebben gesproken met de naam van God. Mais le fondement n'est pas de Dieu. Maar de fundament was niet van God. Le but était autre chose. Ze hadden een ander doel. Voilà, n'ayez pas l'habitude de bien aimer d'envier les gens. Dus geliefde, kijk niet zoveel naar mensen. Moi qui est votre pasteur, je n'ai jamais été complexé. Ik dat u Tu pastor peux avoir des jets. u kunt jets Tu peux hebben. avoir tout. U kunt alles Je hebben. vais te dire merci, c'est non bien aimé qui a réussi dans sa vie. Ik zal zeggen, het is goed. U Je hebt vais het te bien gevonden. aimé encourager encore dans le Ik zal u futur. nogmaals bemoedigen. Mais bien aimé, écoutez-moi. Maar geliefde, luister. Mais je n'ai pas peur de cela. Maar ik ben daar niet bang Parce voor. que je sais, il y a plusieurs moyens pour être béni. Want ik weet dat er meerdere manieren zijn om gezegend te Mais worden. seule la bénédiction de l'éternel qui se suit jamais d'aucun chagrin. Maar de zegening van de Heer is beter. N'enviez pas celui que tu vois, bien aimé.
Nous sommes en Europe. Mais beaucoup bien aimés, ils ont leurs moyens. Ils savent là où ils peuvent retirer leur bien aimé l'argent. N'enviez pas bien aimé. Peut-être tu ne dormais pas au monde avec un bien aimé. Qui a son temps pour la bien aimé carrosse. Mais il évite sur la là. Hij loopt, maar je weet niet als hij in de nacht slaapt. Ah, l'homme sous crédit c'est matin à moutou à zéro à tout le monde. Misschien is zijn leven al zo hoog, hij weet niet hoe hij... Alors que toi tu as mangé seulement du pondou, mais tu es en paix. Maar u hebt pondoe gegeten en u bent Alors in n'enviez pas les vrede. gens. N'enviez pas les gens. Alléluia. Wees niet jaloers op anderen. N'enviez pas les gens. Wees niet Tu jaloers. peux envier la vie d'une personne. Je kan jaloers zijn op iemands leven. La vie d'une personne c'est comme un gâteau. Het leven van iemand is net als een taart. Si on te donne sa vie, Als we zijn leven aan u tu geven, les jalouses, tu l'aimes. je bent jaloers, Tu manges les gâteaux, tu es je content. eet het en je bent in vreugde. Mais si on prend les gâteaux, Maar als wij die taart pakken, on prend tous les ingrédients du gâteau, we geven on alle met du sel à ingrediënten. côté, We zetten le zout farine à op, côté, we l'ammoniac zetten à meel côté, apart, ammoniak on met apart. tout ce qu'on peut mettre à Wij côté. zetten alles On te apart. dit avant, voilà ce qu'on avait utilisé pour faire les gâteaux. En we zullen zeggen, dit hebben wij gebruikt om de taart te Et maken. commencez maintenant à manger un à un. En begin het nu te eten, één voor Bien één. aimé, chose au lieu ici qu'on lit à la. Geliefde, als je So suiker meli eet, ma zou yo je mela no. Ma futa poko eten. mela. Water zou je drinken, olie zou je drinken. So jipe pudding ko mela. Pudding zult u ook Mais nemen. so komi na mungwa. Maar wanneer u komt bij Vous zout, allez matata. wordt het moeilijker. Quand vous avez ammoniac au sanza. Wanneer je ammoniak krijgt, zal je overgeven. Les produits mo bachaka na gâteau. Het is een product dat ze in de taart Okolu plaatsen. la vie à moto. Je kan iemands leven Mais mooi so basu vinden. makamunyo se sangisi pa ko babisika ko mle so ko Maar kama. als we u alles geven van waar hij nu is, misschien zou je dat niet aankunnen. Yamana ko amvia kate. Daarom wees niet jaloers. Alléluia. Bible lobi. De Bijbel zegt. Alors ceux qui craignaient Dieu. Ce que la groupe mususu wa loba nzambe Er was een andere groep die wel se vreesde. parlaient l'un à l'autre. Bazo sorola. Ze spraken met elkaar. Neko kimezala. Oh, laat de rust Nzambe zijn. na biso ko sakate. Onze God liegt niet. Ata age kusani. Ondanks de leeftijd. Dernier mot is apai na ye. Het laatste woord is bij God. Bazo loba bango na bango. Zij spreken onderling met elkaar. Ta minuit na so méditer na lani na nzala te. Als het nog geen middernacht is, zal ik niet verhongeren. Ata nazo kende déjà kokunda mwana nga lokola femme wana Naïm. Ook al ga ik mijn kind begraven. Abi Hij zegt, les asuka te. maar het is geen einde. Parce que Want bato no boyemba déjà. mensen waren al aan het Na zingen. village déjà bazo kabola biloko. In het dorp waren ze dingen aan het Mais uitdelen. bayeba kite na ngambo musu Yesu maso ya zoya. Maar ze wisten niet dat aan de andere kant Jezus Christus kwam. Bato bako sukisa vi na yo. Mensen kunnen hun leven eindigen. Bako tya point. Ze kunnen een punt Mais plaatsen. bazo bosana. Maar ze vergeten Nzambe bako ya longoli point. dat de Heer kan komen en die punt weg kan halen. Of hij kan Ou soit het atiki point omhazen. wana. Of hij Pour laat ba die na punt phrase mususu. om een andere zin À te chaque fois se beginnen. batie point na phrase. Als er een punt wordt gezet in de Phrase zin, ebandaka. de volgende zin die Ebandaka na begint, lettre monene. begint met een Ah, hoofdletter. nazoba na moto moko awa. Ik spreek op die Ebandaka na woord. lettre En monene. begint met een ezalaki te hoofdletter. nzambe atiki Dat wil zeggen de Heer bato batya na fre na vi na yo laat iemand een comme ça ye stopzetten. ntango akobanda Zodat wanneer hij po abanda na begint, makambo minene dat hij een grote ata dingen begint. nazo eske nayote eglise awa We spreken tegen de gemeente. toana nzambe bandeko na We ngai hebben een God geliefde. ata nano osomi ndako te Ook al kodesespere hebt u te nog geen huis gekocht, wees niet lobi na teleurgesteld. yo eza na maboko ya nzambe Uw morgen is in de handen van God. naloba ngo lobi no eza na maboko ya Uw nzambe morgen is in de handen van God. yango kuta bandisa yo te Laat niemand u bang maken. bato banaloba ngo ngana biso nyonso abana 1900 biso nyonso abana Oh, wij zijn 1900 allemaal kinderen van mais bakosalaka eloko 1992. moko 1900 koleka Maar ze zijn biso van in dat... tokomprendre biso nyonso toza bana Wij na zijn allemaal kinderen van... bana na nzambe Wij elekaka zijn te kinderen van God en dat gaat nooit voorbij. nasepela babenganga mwana na nzambe babenganga paster Ik hou ervan als wij babenganga de kinderen van God, ik hou van archibishop pastor. Oh, archibishop. mwana nde eza ya motuya Een kind van God is belangrijk. yango ntango nkolo azoloba na bi abakendona de tous les prophètes je n'ai jamais personne n'est comme Jean-Baptiste. Van alle profeten er is niemand net als Johannes de Doper. Jean-Baptiste Adamze. Johannes de Doper is heel erg. Mais le plus petit dans le royaume. Ze zijn de allerkleinste in de koninkrijk. Wij in de sont plus grands que Jean-Baptiste. Donc comprendre que Ik begreep, les titres de het is geen titel, mais n'appartenir na ye. maar dat ik naast hem werd. Alors que ceux qui craignaient l'éternel, vous savez que vous êtes lourd, vous ne recevez pas vous ne recevez plus plutôt les prophéties ou la parole prophétique. Jullie zijn heel zwaar, daarom ontvangen jullie de Beaucoup de gens ne profetische voient woorden. pas les miracles.
Maar daarom zien mensen geen wonderen. Er zijn mensen die moe zijn. Zelfs mensen die van schoonmaakwerk komen zijn niet zo moe als jullie. L'Éternel fit attentif. Il faut que tu aies l'assurance que lorsque tu commences à prier, Je moet zeker zijn dat wanneer je begint te bidden, ça commence à dire à Dieu, mais il y a quelqu'un qui te parle. er is iemand die tot u spreekt. Een vrouw die heel veel van haar man houdt. Of een man die heel veel van haar vrouw houdt. Wanneer ze spreekt over. Wanneer ze ziet dat man. Oh, wacht, ik bel je zo terug. Ik word gebeld, heel belangrijk. Want ze plaatst haar man altijd op de eerste plek. Oh, ik was met mijn vriendin in gesprek. Alléluia. Amen. Et puis on dit que Nzamba était attentif. En de Heer was alert. Il écouta. En hij hoorde. Le grand plaisir c'est quoi? Quand tu crains Dieu, Dieu t'écoute. Het grote plezier is dat wanneer u God vreest en dat de Heer naar u luistert. C'est pour ça que j'ai la paix. Daarom heb ik rust. Als u ziet dat iemand aan het beven is wanneer die problemen heeft, dan weet hij gehoorzaamt niet naar God. Maar iemand die weet dat hij kind van God is en dat hij in de wil is van God, omdat als we hem meenemen als spelers, dat we hem morgen zullen vermoorden, hij weet de belofte van God, dat wanneer u oud wordt, wanneer u dood zal gaan, ik weet hoe u dood zal gaan. Wanneer u oud wordt, de Heer zal zeggen, toen Petrus werd gevangen, hij was niet, want hij wist de belofte van de Heer op zijn leven. De mensen die bewegen zijn, weten niet de belofte van God in hun leven. Als het van God is, dan weet God hoe hij moet handelen. Alléluia. Daarom twijfel niet, wees niet bang. Amen. Et la Bible dit, Dieu écoute ceux qui le craignent et ceux qui l'honorent. C'est pour cela, lorsque on a dit qu'on va donner à Mardoché le marque de distinction, maintenant nous sommes dans le livre de Esther chapitre 6. We zijn in Esther hoofdstuk 6. Nous entrons maintenant dans notre message d'aujourd'hui. We gaan nu verder met het bericht van vandaag. Le marque de distinction d'honneur. De merk van. Ce qui marque, et puis le vêtement royal. En de royale kleding. Au roi Lobi, qu'est-ce qu'on peut donner à celui qui m'a sauvé la vie? De koning zegt, wat kunnen wij geven aan de persoon die quelle est le marque d'honneur et de distinction d'honneur qu'on peut lui donner? Welke merk van eer kunnen wij geven? Parce qu'il a parlé de marques et de vêtements. Retenez ce que je Hij spreekt over de merk en de kleding. Aujourd'hui, je ne prêche pas, j'enseigne. Ik ben niet aan het preken, maar aan het onderwijzen. Il dit, hij zegt, quelle est les marques de distinction? Welke merk van onderscheiding? Et d'honneur. En van eer. Automotive, tout ça, le vêtement. We zijn hier met kleding. Et puis, non. Naba marque, parce qu'il fallait pas ça y est marque. Een teken. Mais balade c'est bilamba. En hij moest ook gekleed worden. Royal. Een royale kleding. Et de l'oreille que nous utilisons les vêtements habits robe tunique. En we hadden het over een kleding, tuniek. Et les amis bien-aimés, ils ont pour différencier le roman. Het is om een bepaald verschil te maken. Surtout dans Esther 6. 6, le roi demande que l'on peut faire pour un homme que le roi veut honorer. Alléluia. Il y a un bandage qui va être bilamba sacerdotal et plutôt royal. Daarom zijn Mardoché dat ze koninklijke kleding en kronen dat hij op een publieke plek zal zijn. Mettre les vêtements et les chevaux à l'aide des principaux chefs du roi, puis revêtir l'homme que le roi veut honorer. Le promener à cheval à travers la plaine de la ville, criant devant lui, c'est ainsi que l'on fait à l'homme que le roi veut honorer. Amen. Hein? Amen.
Et alors, nous allons prendre les 2 points importants dans ces passages, marque de distinction et vêtements royaux. La marque, c'est quoi une marque? C'est un signe mis sur un objet pour le reconnaître. Het is een teken dat wordt geplaatst op een product om een verschil te maken tussen anderen. C'est-à-dire, dat wil zeggen, Dieu veut nous distinguer, de Heer wil een verschil maken, nous honorer, ons eren. Il nous marquera, Hij plaatst een teken. il mettra un signe bien-aimé en nous. Hij zal een teken plaatsen op ons. Sa marque, c'est comme une signature. Zijn teken is net als een handtekening. Et de la même manière, ceux qui fabriquent leurs choses, En op dezelfde manier hoe hij dingen maakt, ils donnent même les habits, ils donnent leur nom. hij geeft het zelfs een naam, een kleding. Alors, il a une marque. Hij zegt net als een merkkleding. Même quelque chose dont on a qui va venir Alpha Show, ils ont une marque. Net als de schoenen die we dragen. Marque, ils ont Versace. Het is niet alleen maar Versace. Machina. Marque wana. Die merk. Yamona nzambalingi a distinguer yo. Daarom wil de Heer daarmee een verschil maken. Peut-être tu vivais trop dans la foule. Misschien leefde u veel met veel Personne mensen. ne te mettait bien, ne te faisait cas. Niemand zag u staan. Ou ne te remarquait. Of herkende Et u. Dieu veut te faire remarquer. Maar de Heer wil u herkenbaar Et que tu maken. sois mis en appart. En dat u apart wordt gezet. Amen. Alléluia. Amen. Et dans plusieurs domaines ici-bas, il y a des marques. En in vele domeinen zijn er merken. Il y a des marques d'ordinateurs ou des voitures, des téléphones. Er zijn merken iPhone. van auto's, telefoons. Alléluia. Toutes ces marques reflètent la particularité de leur créateur. En elke merk reflecteert. Lorsqu'on prend iPhone, on montre, on sait déjà que non. Wanneer we de iPhone pakken, zien we al. Créateur, hein? Steve Jobs. Steve Jobs. Dan weten we het is Steve Jobs. Amen. Hein? Amen. Dès qu'on le montre à Apple, on sait qu'est-ce qui a fait ça. Wanneer we Apple laten zien, weten we wie die heeft gemaakt. Vous comprenez? Ja. Chaque chose. Elke ding. Voilà que Dieu t'a laissé à un moment donné De Heer heeft u gelaten op een bepaald moment. où tu étais dans la foule, U was onder de mensen. De où rien ne mensen. marchait. Niks liep. Et dans cette année, En in dit jaar. Dieu veut maintenant mettre une marque, il veut te mettre, bien aimé, en particulier, bien aimé, à éloigner un peu. De Heer wil u apart zetten. Oh, Dieu ne le commence pas seulement cette année. De Heer begint niet alleen dit jaar. Lorsque tu l'avais récité que le Seigneur est sauveur, Toen u hem had ontvangen. c'est la als zijn première chose qu'il redder. a fait. Het eerste wat hij deed. La Bible dit l'église De Bijbel zegt de gemeente. en dehors d'eux. Buiten. C'est-à-dire que l'église est mise à la part. Dat wil zeggen de gemeente is apart gezet. Tu n'es pas n'importe qui. U bent niet zomaar iemand. Tu n'es pas n'importe U qui. bent niet zomaar iemand. Depuis que ta convertisation, Op het moment dat u zich bekeerd hebt. Dieu t'avait déjà mis à la part. De Heer heeft u al apart gezet. Dehors de la ville, l'église est mise à la part. De gemeente is apart Un gezet. peuple élu Een volk qui a été sélectionné par Dieu. die geselecteerd was door God. Et de la même En manière, op dezelfde manier. si dans les salis, In de redding. qui a été sélectionné, U bent geselecteerd. laisse aussi par rapport à ta vie, Zelfs ondanks uw leven. cette année, Dit jaar. que Dieu te sélectionne Laat de Heer u selecteren. par rapport aux choses que tu t'attendais depuis longtemps. Van de dingen waarvan u verwachtte van God. Est-ce que je parle à quelqu'un? Spreek ik tot iemand? Ah, dites-moi Amen, un vrai Amen. Geef me een goede Votre amen. Amen ne me convainc pas. Uw amen overtuigt mij niet. Dieu veut nous faire bien aimer, démarquer. Il veut te faire bien aimer, distinguer. De Heer wil een teken, een merk op u plaatsen. Hij haalt de schaamte weg. Onze Heer. Hij werkt op zijn eigen tijd. Hij haalt de schaamte weg. De Heer van hemel. En hij werkt op zijn eigen tijd. C'est-à-dire que Dieu, Dat wil zeggen dat à un God moment donné, op een gegeven moment. il t'a vu comment tu étais minimisé, Hij zag hoe u comment tu vernederd étais werd. ridiculisé. Hoe u vernederd werd. Mais tu n'as jamais abandonné le chemin de l'église. Maar u hebt nooit de weg naar de Tu n'as jamais abandonné bien-aimé la foi. U hebt nooit uw geloof achtergelaten. Alors que bien-aimé, tu ne savais pas Maar u wist niet. que Dieu a une bonne nouvelle pour toi. Dat de Heer een goede nieuws voor u Il a dit heeft. à son serviteur, Hij zei tot zijn dienaar. dites à mon peuple, cette année je vais faire cette distinction. Zeg dit jaar dat ik een verschil zal Je vais maken. enlever la honte qu'on l'a fait porter depuis bien-aimé son enfant. Ik zal de schaamte weghalen. die Je vais zijn man enlever had. l'opprobre que le mari l'a fait porter. Ik zal het weghalen wat zijn man had geplaatst. Atimio papa Dieu santo. Hij is weggegaan en heeft gerold. Mais la Bible dit, Maar de Bijbel zegt. c'est Dieu qui enlève la honte. De Heere God haalt de schaamte weg. Come on. Léa était des yeux délicats.
Léa ne pouvait pas se marier. Lea kon niet gaan trouwen. Léa avait des yeux délicats, c'est lui qui a mis son 5 heures. Lea had een slapende oog. Mais lorsqu'on est venu dans la ville, Maar toen ze kwamen, Jacob a vu que Rachel, Jacob zag alleen maar elle Rachel. était belle de figure, belle de taille. Zij was heel mooi in gezicht en lichaam. Mais sa sœur aînée, Maar haar oudste zus avancée en âge, was al ouder in elle ne leeftijd. pouvait pas bien aimer ses parents. Personne ne la regarde au village. Niemand wilde met haar trouwen. Mais sa sœur, dès le premier jour qu'il a rencontré Jacob, Maar de eerste dag toen zij Jacob had Jacob ontmoet, était troublé. Jacob was in verwarring. Il voyait sa cousine très belle. Hij zag zijn nichtje Trop heel belle, mooi. trop belle. Heel mooi zelfs. Et il a dit que non, chez nous maintenant, l'essai serait permis, je pourrais même le prendre en mariage. Hij zei, ik kan niet met haar trouwen. Elle s'est engagée depuis le premier jour Hij hield zich vast zelfs de eerste dag de travailler pendant 7 ans. om 7 jaar lang te werken. Alors que Léa était déjà bien aimée, comment on appelle ça? Maar Lea A qui déjà déclassé quoi? Disqualifié. ze was gedisqualificeerd. Mais la Bible dit, Maar de Bijbel zegt, lorsqu'on était en train de célébrer la fête de Rachel, toen ze aan het feesten waren voor Rachel, écoutez-moi peuple de Dieu, luister geliefde, quand on va célébrer ma fête na bango, toen ze aan het feesten et waren, c'est quoi à bango, er is vreugde. mais nous ne nous c'est à gagner. Oh! Nalobi hein? Bakosala na fête, Ze kunnen feesten, bakosepela, ze kunnen vreugde bakolia hebben. bakotongwa. Ze gaan eten. Mais souka fête ne Maar zekonanga. het einde van de feest is mijn vreugde. Eh Léa, Come on. on va continuer la solitaire. Je zal niet verder gaan in het La voix, on va continuer la solitaire. Quel que soit ma kitana bango, Zamba lola azomona yo, azoyeba oyo akokokisa. Bazosala fête Rachel azosepela azobina. Mais na suku nga mutu na kokota. Ik zal binnenkomen. Eh! Au nom de Jésus. Mais ye ndenge nini? Maar hoe hij? Azobala te wone. Zij trouwt Akoma niet. petit sœur à quartier. Ze is een zusje van de wijk. Mona bapeso kombo. Je hebt zelfs een naam ontvangen. Oh femme seule. Oh, Bapeso kombo Alisa. problème a été. Déçu à ceux qui n'ont pas encore. Amen. Et où t'as pas encore? Soit mon femme seule. als ze je zien, alleen staan we Problème vrouw. de c'est kangai. Oh, geen probleem, lach me maar uit. Mais siffler à souka. Maar de laatste fluit, Match est un zobeta. wanneer de wedstrijd wordt Attends ma gespeeld, supporter à deux cas zobeta. dan worden de supporters aan Attends ma het spelen. siffler là haut pour Dan fluiten ze. match bango te mto kata match. Maar hun zullen de wedstrijd niet Et ça eindigen. va mutu mo kata Er match. is maar één persoon die de wedstrijd Babenga eindigt. kaya libitre. Ze noemen het de Yem kaza scheidsrechter. na terrain. Hij is op de Attends veld. bango zo tsa materele. Elke uur Mais gelijk. décision ya kana mutu za na terrain. Alors on va vite le mettre du terrain. Mais voyez qui ça yo. Ça fait na yo. Asa vite la vie na yo. Siffler ya souka. Et où t'as pas tata moi cité. Et où t'as pas toi il a kayote. Match na yo. Le bango kata mo. Et ça yesu. Jezus. Come on. Oh. Wow. Tika bango baloba. Laat mensen maar praten. Bapeso bakongo. Ze willen je namen geven. Ah. Ja. C'est vrai dans sa femme seule. Ja, ik ben alleenstaand. Mais elle siffler ya souka. Maar de laatste fluit. Et où t'as pas la yote. Niet van u. Ata bakisporte bazosilika. Ook al zijn ze Ata positief. bazoyemba. Ook al zingen de Kalmeta supporters. kata match. Dat de scheidsrechter Mais niet loko moko na yebi. Maar één ding weet ik. Yende aza maître terrain. Hij is de baas van En de d'autres terrein. termes, c'est lui qui a toute la divinité. Hij heeft al het verschil. Personne ne peut mettre de limite sur ta vie. Niemand kan jouw leven La seule limiteren. personne qui va devenir le même maître à la fin, c'est Dieu. De persoon die een einde zal maken is C'est God pour of ça, zelf. Léa, Daarom Lea. tout le monde savait au village Iedereen wist in het dorp. qui n'avait pas même pas un copain. Zij had niet eens een vriendje. Mais quand on est venu bien aimé chercher, Maar toen ze kwamen zoeken. quand on est venu chercher, Toen ze kwamen zoeken. on est venu chercher la petite sœur. Zij kwamen het zusje zoeken. Mais dans le cœur du Père, Maar in het hart van de savait vader. que toutes les choses qu'il est en train de prendre, Maar ze wisten alles wat hij ontvangde. et ça n'est que pour la Rachel, Was niet voor Rachel. et ça n'est que pour la Maar Léa. het was voor Lea. Il y a mon Bible lobby, Daarom zegt de Bijbel. la katia Poutou, In de nacht. ça mon bas dans côté la soukou, Toen de man in de kamer parce was. que la Léa, Ze namen Lea. par contre ici, En ze bracht haar in de kamer. quand Jacob a l'homme qui l'a Toen tombo, Jacob wakker werd. et c'est mon aïe, Zijn vreugde. aïe m'a dit que ça Rachel, Hij wist dat het Rachel mais mon was. Léa Fandi, Maar hij ziet Lea zitten. ah Jacob a dit, ah, Oh. la bonne, Laban. la bonne, la Laban. comme nous au Sénégal, God heb je me mais
Bakosutuka. Nabi bakosutuka. Tika bakasala makita. Asala bafeti na bango. Problème eza na suka ya nos. Na suku moto koyeba. Nani moko na suku. Le problème eza ya suku. Problème eza ya suku. Na piste mtu sakobina. Op de dansvloer kan iedereen dansen. Mais na suku nete ba. Maar aan het einde zullen wij zien. Et l'on peut sepelaka. En wat ik ook mooi vond. Malgré die bala mo ezalanga ete. Ondanks dat die huwelijk niet van haar was. Mobali te kala muna tonga tele lo bi. Toen de man wakker werd en zag, hey. Yo combien d'années? Hoe ben jij hier Ba gekomen? retourna yo. Ze zullen u vragen. Pour la perrette. Als Ba mi yo bi mu tel moso poa. hoezo bent u als eerste? Parce que tango Tamara sobota. Toen Tamara aan het bevallen Ba was. moni mwana mo ka bisi loboko. Ze zagen een kind met een hand. Tango mwana bisi loboko. Toen het kind het hand Ba fa message. en de verloskundige. Ba la la ma rouge. Ze gaven hem een rode kleed. Ba lobi ke yende asa mwana yambo. Ze zeiden, dit is Wana ne ba balobi. de belofte kind. Dit is Dit het eerste kind. Nzoka na makanisa nzambe sa makamsu. Maar in de gedachten van de Heer is het Na anders. eko yebisa yo. Ik wil u zeggen, Olanda ba pronostika bato te. hetgene wat mensen zeggen. Tango alati si Girac. Toen ze Nzoka Perrette. Perret Akine na libumu. was nog in de buik. Bien aimé. Oh, mwana o balati la ma rouge. Het kind dat een rode kleed op Kweka had botama. om geboren te worden, Alimisi loboko. zij stak de hand uit. Oh, mutu so ngo botama malamu. Maar als iemand goed geboren Abana wil na worden, loboko te. begin niet met de hand. Abana na mutu. Begin met de Ya hand. wisa nga pass. Daarom doet mij Ba pijn. ministère bele banana Heel loboko. veel bedieningen zijn Papa begonnen le met de bele hand. banana loboko. Heel veel huwelijken zijn Oh, begonnen met de mwana hand. kwa na mutu. Maar een kind dat Mwana geboren mutu wordt, foko na nzela. met het hoofd van So zien, foko na nzela. als je de weg ziet, Pi akocha mama na danger te. dan kan je moeder niet een Pi gevaar no hebben. ma pasteur. Maar jullie passen. Oza ba femme sage. Verloskundige. Ozomona mwana zobima na loboko. Een kind komt met een Ozo hand. kange pe iden. En je geeft hem Obenge pa pop. en je doet Obenge hem pe een pasteur. Je doet hem een Obenge pe ministre Je te. doet hem een bediening. Soka mwana obimaka na loboko. Een kind die met een hand Azala possibilité okoma mama na ye. Yango moni église ozolinga ekufa. Mais na sepelaka nzambe ayebaki deja. Ekufa ekozwa na église na ye te. Soki ezalaki kaka bana bamemaka na loboko. Mais l'église ekufa. Dan waren de gemeentes al dood. Mais na minute moko ta balatisi ye. Maar op het moment toen hij de rode lint Ta had, balatisi ye bien aimé elamba ya rouge. toen hij de rode lint op hem Balobiki aan yende had, mwana liboso. ze zeggen dit is het eerste kind. Minute elekaki te. Geen minuut voorbij. Bamonaka loboko ezongi. Ze zien het hand weer terug. Yango na baministère nyonso ebanda na loboko. Daarom alle bedieningen die Po zijn ezonga so na mabumu. terug gaan in de Po buik. ezonga so na mabumu na mama na bango. Terug gaan in de buik van Po jullie. bango na bonga bima. Zodat hun hand, Ntango monika loboko ezongi. toen ze zagen dat de hand weer terug Balobi omomona nga bibisu Ze te zeggen, ndenge. hé, waarom is het kind niet Passage. uitgekomen? Verloskundige. Pasteur, Pastor. apôtre, Apostel. prophète. Profeet. Oyebi. U weet. Naissance ebandaka na loboko te. De geboorte begint niet met de hand. Ebandaka na mutu. Het begint met de hoofd. Po mwana mona nzela. Zodat het kind het weg kan zien. Ebamona sikoyo mwana ngo akomobima sikoyo na mutu. En ze zien nu een kind dat Bango uitkomt met de bakanisaki hoofd. po alataki elamba En rouge. ze dachten dat het degene was met een rode Nango lint. oyebi so ndeko na Ik wil u ngai. zeggen, geliefde. Ata oza na soutien te. Ook al hebt u geen BH. Mais nzambe moko aza soutien na yo. Yango mwana na sikoyo azalaki na soutien te bamoni baasoutenir kaka wana te Ze na waren me aan het ondersteunen. soko ntango mona vi ya Tamara na mokolo ya naissance ya bana na ye omona. Bij de geboorte van haar kinderen. Als er één kind eruit kwam, Mwana ngo ntango abimbo azanga elamba. ze had geen kleding. Het eerste Bato kind. yo obimi ndenge nini. Hoe bent u eruit Oh, gekomen? Perrette eleki, Perrette elakisi, Perret wil zeggen, afongoli brèche. Ye moko amifongoli hij nzela. heeft een weg geopend voor zichzelf. Alfaki mosusu nde oza wana. Daarom heel veel mensen. Obangaka te. Vrees Na niet. ya ministre te. Oh, ik Na heb ya geen badiplome bediening, te. ik heb geen Nzambe ye diploma. moko afongoli nzela. Een weg voor u openen. Nzambe akofongola nzela ya succès na yo. Nzambe akofongola nzela ya elevation na yo. Nzambe akofongola nzela ya libala na yo. Zal de weg van uw huwelijk openen. Ruben, bakanga nzela. Ze hebben een weg dichtgemaakt. Mais Perrette abimi. Maar toen kwam Perret. Yo obimi nde. Hoe ben jij eruit gekomen? Yo resir nde. Hoe heb je dat gehaald? Yo resir nde. Hoe? Yo resir nde. Hoe heb je dat Na famille na gehaald? biso bani bakuyebisa. In onze familie, mannen Basi halen babala het te. Yo niet. bali. Vrouwen trouwen niet. Hoe bent u getrouwd? Yo bala. Jij gaat trouwen, Parce que oza Perrette. want je bent Perret.
It's me. Degene die de weg opent. Daarom zie je Lea. Toen ze deden alsof ze haar al achtergaten. Jacob, toen hij wakker werd, zag haar. En haar slapende oog. Als ik haar wegstuur, is het niet goed. De openbaring zegt, blijf zitten. Amen. Daarom de resultaten die ze zult ontvangen. Gooi het niet weg. Zet het opzij. God weet. Hij is niet 7 jaar gewerkt. Hij heeft Rachel nu. Maar in het huis van de huwelijk, in plaats dat Rachel, waarvan hij meer van houdt, kinderen zal krijgen, degene waar ze niet naar keken. Hij is degene die kinderen baarden. Hoe ze jou negeren. Maar jij zal de bron zijn van vele dingen. Daarom Rachel ging haar zus nadoen. Ik kom tot u zeggen. Ze zullen u nadoen. Maar ze zullen niks ontvangen. Is er een Lea in ons midden? Dat mensen zien alsof het niet gaat werken voor hun leven. Toen wij de bediening begonnen in dit land, waren we het als Lea. Oh, de pastor zei, oh die kleine jongeman. Die kleine jongeman. Maar ze vergeten. Ik lees de Bijbel. Naman mag genezen worden. Hij was generaal. Maar degene die hem had genezen was geen profeet. Was een kleine jongeman in zijn huis. Als je naar Israël gaat bij ons, ze zullen voor je bidden bij een profeet die zal genezen. Maar wat mij verrast, toen ze Paulus hadden gevangen genomen, dat ze morgen zouden vermoorden. Er was een kleine jongeman. En hij zei tot Paulus, morgen ga niet naar de rechtszaak. Ze willen u vermoorden. Gewoon de kleine jongetjes. Toen ze geen eten hadden in de woestijn. Ze hadden geen brood. Ze zeiden, apostels geven ons eten. Ze hadden niks. Mais petit mot ça Hij was een kleine jongeman. Biso ma petit oyo. Kleine jongeman. Lona biso ma petit oyo. Ma petit oyo, biso ma petit oyo. Kleine Gladys. Ma petit détail, ma petit. Kleine. Mais yem dagi na mis na map. Maar hij had vis en brood. In Angleterre. Daarom ik hou ervan als mensen mij negeren. Het geeft mij de kracht om God te zoeken. Die kleine jongeman. Kleine jongeman. Die kleine jongeman doet goede dingen. Moet ik verder gaan met het onderwerp van kleine jongeman? Ik hou ervan om klein genoeg te worden. Want wij hebben een ingang tot de Heer. Laten we teruggaan naar mijn bericht. Als de Heer een verschil wil zetten, ook al weigeren de mensen, hij zal toch een verschil zetten. Maar laten we nu terug aan het bericht van vandaag. De tijd gaat. Ik denk dat ik verder ga. Paulus zegt, que personne me fasse mal. Laat niemand het slechte doen bij mij. Car want je porte la marque de Jésus Christ. Want ik draag het teken van Jezus Christus. Paulus. Over welke teken hebt u het? Est-ce que is het van de slagen die u hebt ontvangen? Hij zegt, val me niet lastig, dankjewel. Ik draag een merk, een teken van Jezus Christus. Hij zegt nee, ik draag geen Versace. Ik heb geen tatoeage, nee. De merk die ik draag, de teken, is van Jezus Christus. Oh, mark! Teken. Was in de oude tijd. Als je een slaaf had gekocht, ze werden getekend. Zodat de eigenaar zou weten, dit is mijn slaaf. In de tijd dat we in de duisternis waren, we hadden tekens. Want we waren slaven van de zonde. We waren slaven van de wet. Apostel Paulus zegt, ne me faisais pas la peine. Ne me dérangez pas. Parce que je porte en moi. Want ik draag in mij. Mais non, comme ça.
Maar wat mij verrast. Christenen. Ze hebben Christus ontvangen. Ze hebben een merk, een teken. Van eer. Dat wij noemen Jezus Christus. Maar ze zeggen dat bepaalde geesten hun volgen. Ik sta verrast. Val me niet lastig. Ik ben jullie slaaf niet meer. Ik ben nu de slaaf van Jezus. Ik ben geen slaaf van de zonde. Niet van de cultuur van mijn familie. Ik ben nu de slaaf van Jezus. Ik ben alles van Jezus. Alles slaaf. Niemand kan me lastigvallen. Il a payé tous mes dettes. Hij heeft al mijn schulden afbetaald. Parce que want de merk van de familie is ik heb een ander teken ontvangen. De kleding die ik zondag droeg was in de naam van André. Maar vandaag misschien heb ik H&M. Misschien heb ik Zara. Dat ben ik lastig geworden. Want ik had een andere merk. Vandaag is weer een andere dag. Toen ik in de wereld was, droeg een lage broek. Maar ik weet de naam van Jezus. Mijn broek is verhoogd. Want ik heb een andere merk. Alors que vous qui êtes embrouillés par des choses de délivrance, que les gens ne connaissent pas l'essence, vous n'arrivez pas à comprendre que la marque qui vous condamnait n'est plus là. Amen. Si déjà vous a distingué depuis votre conversion, Dieu déjà, depuis votre conversion, Dieu déjà vous avait distingué. Il vous avait mis à la part. Quand on met quelque chose mis à la part, personne ne peut toucher. Je vous parle de la bonne nouvelle, vous ne comprenez pas. Attends, je vais essayer un peu de vous expliquer un peu ça. Ik wil u een beetje uitleggen. Lisons Galates 6:17. Quelle personne dit que personne? Als er wordt gezegd niemand. Ni président de la République. Geen president. Ni chef coutumier. Niet iemand van. Quelle personne? Niemand. À sanité. Que me fasse de la peine. Que me fasse de la peine. Dat ze me moeten lastigvallen. Car je porte sur mon corps. Car je porte sur mon corps comment? Want ik draag op. Le marque. Alors oui, on appelle le marque, pas une marque. Le marque. C'est-à-dire que la quête de notre langage. Dat wil zeggen in mijn lichaam. Nou, marque belé. Ik heb heel veel littekens. Les marques n'ont porté Gucci té. Ik draag geen Gucci. N'a la tatouage té. Ik heb geen tatoeage. Maar comment love té à Er staat geen liefde. Oh chérie, na kobosa na Oh té. schat, ik vergeet u nooit. Tatouage nanga. Mijn tatoeage. Ezali marque à Jésus. Is de litteken Ya van wona Paul Christus. alobi. Daarom zegt Paulus. Lokola nata déjà tatouage oyo. Omdat ik al deze tatoeage draag. Moto moko té. Niemand Akochanga loboko. kan mij de hand opleggen. Akosimbanga. Kan mij raken. Est-ce que vous savez? Begrijpt u dit? Amen.
Alléluia. Amen. Est-ce que Paul a soulevé ma fille moi soit qui? Spreekt Paulus op de slagen die hij hij dit que j'ai reçu 40 coups, 40 fouets. werd gezegd hij heeft 40 coups moins 1. 40 slagen. Ça veut dire que 39. Dus zal zeggen 39 slagen. C'est pas la fille c'est loin. 40 coups moins 1. 40 slagen met 1. Ze hebben mij 39 keer geslagen, eigenlijk moet een persoon sterven. Hij weigerde dat er werd aanbeden. En mensen begonnen stenen naar hem te La Bible dit, de Bijbel zegt, les gens croyaient qu'il est mort. mensen dachten dat hij dood was. Ze lieten hem achter en gingen weg. Alléluia. Amen. Ik wil u zeggen, jonge dame. Mensen kunnen u stenigen. Ze kunnen denken dat u dood bent. Dat wil zeggen dat ze heel veel dingen kunnen doen. Maar wat ze vergeten, sommige stenen dat ze zouden gooien, zij weten niet. U ontvangt het weer. En je zal een huis bouwen met die stenen en hun zullen verrast staan met die stenen. De stenen dat ze naar u gooien, ze zullen verrast staan dat u een huis zou bouwen. De manier hoe ze u uitschelden. Oh, u kunt niet kleden, u kunt niet koken. Oh, je kan niet kleden. Laat ze spreken, ze corrigeren u zonder dat u het weet. Je kan niet lezen, je gaat leren en je begint te lezen. Dat wil zeggen, ze dachten dat hij dood was. En lui lançant des pierres, il croyait qu'il est mort. Ze gooiden stenen en dachten dat hij dood was. Je kan denken, ook, ik heb het alles vergeten, maar wanneer je wakker wordt, je hebt nog steeds honger. Laat ze denken, ze hebben de recht. Het is niet afgelopen. Het is een droom, zeg droom. Het is een droom. Ze ziet de persoon die ze hadden gestenigd. Staat op. Loopt de tempel binnen. En begint weer te preken. Dat Jezus goed is. Maar we hebben hem toch net gestenigd. Wees niet moe van het woord van God. Laat ze u stenigen met woorden, met roddels. Met roddels. Blijf aan de voeten van God. Alléluia. Amen. U antwoordt. Ik hou van de stilte van God. Als iemand u uitscheldt, je zegt niks. Oh, waarom praat je niet? Waarom antwoord je niet? Je blijft hem aankijken. Waarom antwoord je niet? Zeg maar niks. Laat ze praten. Ze worden moe. Niemand kan hem van 's morgens tot 's avonds laten spreken. Hij wordt moe. Omdat de wereld is gecreëerd met woorden. Laat ze spreken. Jij volgt. Oh, zij zijn uitgescholden. Oh, zij zijn nog getrapt. Oh nee, ik kom niet meer naar de kerk. Zwak. Je bent zwak. Je bent zwak. Wij zijn Paulus, teken van Christus. Je zit in de kerk. Een kerklid. Waarvan jij de hand hebt gelegd. Hij scheldt je moeder. Hij scheldt je moeder. Hij scheldt u alles wat de wereld heeft gegeven. Je kijkt hem aan. Wat ga je doen? Ik weet dat hij zelfs geen rust heeft in zijn leven. Er zijn sommige dingen. Ik was met Pieter aan het delen werk. De gemeente in Europa heeft heel veel problemen. Ik zeg, als ik de karakteristiek heb van de vrouw van... Je zal zien deze jonge dame. Ze was van de familie van Isaacar. Die de intelligentie hadden van de tijd.
Zij wisten een onderscheiding te maken met de tijd. Wanneer ze zien de dienaar van God voorbij lopen, zegt tot haar man: mijn man, deze man is een man van God. Hij moet bij ons eten. Maar nergens in het Bijbelvers zien we dat ze gingen roddelen over deze man. Maar jij, wanneer je tiende geeft. Een jaar heb je geen tiende gegeven, maar wanneer je geeft, oh, ik geef mijn tiende. De mensen weten de waarde niet van een vader. Wanneer u naar de gemeente komt, moet u begrijpen. Mijn verlangen is dat ik niet mijn introductie moet missen van de merk. Ik weet niet wat voor merk u draagt. Ik had de merk van de familie. Depuis que j'ai reçu Jésus, maar sinds ik Christus heb ontvangen, que personne ne me fasse la peine. Laat niemand mij lastigvallen. Laat niemand mij lastigvallen. Ik heb geen schuld van iemand. De Heer heeft al alles afbetaald. Waarom valt u mij lastig? Waarom, als ze zeggen u bent een lid van de gemeente, dat u nog steeds van de familie hebt? Laat niemand mij lastigvallen. Maar u herinnert mij dingen van mijn oma. Waarom? Daarom, jullie zijn christen die gefrustreerd zijn. Jullie zijn telkens bang. Ik wil dat wij gaan opstaan. Sta op waar u bent. Ik wil vragen, welke merk draagt u? Misschien hebben sommigen van jullie tatoeages. Je bent bekeerd, maar je kan het nu niet meer weghalen. Het is moeilijk. Die van de wereld gaat niet weg, maar die van Jezus Christus. Realiseer het. Die van de wereld gaat niet weg. De merk nu van Jezus. Le sceau du Saint-Esprit. Onder de Heilige Geest. Wie gaat het nu weg? Daarom zei Jezus op een dag: Mama, wat in mijn handen is, niemand kan het weghalen. Nu wil ik u vragen, Mama Marie. Bent u in zijn handen? Of bent u in de handen van de coutume? Is er iemand die in de handen is van Jezus Christus? Waarom bent u bang voor de duivel? Ik vraag u, als u een ware kerklid bent, Jésus, ceux qui sont entre mes paumes de main, personne ne peut les ravir. Mais pourquoi toi tu as peur? Maar waarom bent u bang? Ook al bent u duivel, u zal mij niets doen. U gaat niet eens weg. Je zal ook niet kunnen vliegen als duivel. Jullie zijn bang. Vous buverez les breuvages mortels, mais on s'en l'autre. Oh, poison empoisonné. Ze zullen u vergiftigen. On a lié sur l'église. Ik zal niet eten in de kerk, maar op een feest, op een bruiloft eet u. Maar in de gemeente bent u bang. Oh nee, mijn kinderen moeten niet met anderen eten. Maar op een feest, u kent niet wie verkoopt. Wat voor hoogmoedigheid in de gemeente. Go on. Iemand was aan het krabben op McDonald's en heeft aan je patatjes gezeten. Hou op met uw hoogmoed. Seigneur, que personne ne me fasse de mal.
car je porte les marques de Christ dans mon corps. Oui, Seigneur, je porte ces marques. Personne ne m'en voudra. Personne, oh Dieu. Seigneur, à cause de vos marques, oh Dieu, dans mon corps, dans mon esprit, oh Dieu, tu m'as scellé de ton esprit, Père. Tu m'as distingué dès le début, Père. Quand je m'étais convertisé, Père, oh Dieu, tu m'as mis à la part, oh Dieu. Tu m'as mis à la part, oh Dieu, mis à la part, oh Dieu, que personne ne me fasse du mal, que personne ne me touche, Père, car je porte le marque de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, je ne cherche pas autre chose. Je cherche que Père de Christ est crucifié. Oh oui, Seigneur, les marques. Lorsque tu es monté, oh Dieu, dans la maison où c'était fermé, là où il y avait, oh Dieu, Thomas qui avait dit, moi si je ne vois pas le marque de clous, oh Dieu,